Nou, deze doos heb ik meegenomen toen we naar Amsterdam zijn gekomen, omdat het is een doos van mijn ouders. Toen zij jong waren, gingen ze dan in de bergen klimmen. In ons land hebben we heel veel bergen, dus dan kan je in het weekend heel vaak in bergen gaan. En dan toen ik met mijn man, Dado, verkering had, zijn wij ook heel vaak in de bergen gaan klimmen. Of wandelen. En daar hebben we ook deze doos gebruikt. En dat ga ik je laten zien. Succesvolle van Iraniërs, aspect van Iraniërs zijn eigenlijk is dat wij niet zoveel contact met elkaar hebben, maar dat wij gauw contact maken met anderen. Vandaar dat wij ook succesvol raken in dit land. Taal snel leren, dingen goed eigen maken. Dus ik had contact in de zin dat we bij elkaar waren, maar we hadden heel gauw contact met andere mensen ook. En toen kwam uit, ik heb het zelf verteld aan een van de Iraanse ex-socialist moslim, dat ik homo ben. En hij heeft dat meteen aan anderen verteld, in de zin dat we moeten deze jongen accepteren en helemaal achter staan. Toen ontstonden er twee partijen. Van de ene waren communisten die tegen mij waren, andere waren communisten die pro mij waren. Allemaal gingen in hun eigen Koran, in hun eigen heilige boeken opzoeken, boeken van Lenin, of die het allemaal hoorden of niet hoorden. En dan kwam wel echt een soort padstelling tussen die twee groeperingen. Maar ik bleef maar. Op dat moment voelde ik die sterke van, ik ben eindelijk, potverdikke, ik ben eindelijk in mijn land, ik wil mijzelf zijn. Nou, ik was toen met mijn familie net een jaar, 1,5 jaar in Nederland. Ik weet het nog heel goed. En ik had natuurlijk een taalachterstand. En ik ben sowieso al, toen ik met mijn familie hier naartoe kwam, had ik de leeftijd van 7 jaar. Dus dat betekent dat je eigenlijk met groep 5 begint. Maar omdat ik een taalachterstand had, moest ik naar groep 4. En ik kreeg dus een soort van overblijf mama toegewezen. Die me dus echt hielp om inderdaad te kunnen lezen en begrijpend lezen. En die de tijd ervoor uit, hoe zeg je dat nou? Die zeg maar de tijd nam om met mij naar de bieb te gaan, boeken uit te kiezen. En dat was dus echt het moment. Hè? Dus het was dan iedere woensdagmiddag. Ik ben die vrouw zo dankbaar. Ik heb geen idee hoe ze heet. Ik kan er ook niet meer terug traceren. Maar voor mij, ja, dat was zo, hoe zeg je dat nou? Dat was zo bepalend. Dat we eigenlijk vanaf dat moment zij voor mij zeg maar de liefde voor boeken heeft laten zien. En vanaf dat moment ben ik echt als een, ga ik als een boekenwurm eigenlijk door het leven. Echt, ja, fantastische vrouw. Ik ben er nog steeds dankbaar. Ja, hier, jij hebt recht op alles goede. Ga je naar buiten, ga je boodschappen, niemand gaat tegen jou staan. Hé, waar ga je naartoe? Hoe laat is dit? Ja, niemand durft dat jou te zeggen. Weet je? Dat is goede cultuur. Als ga je naar je eigen land, bij je eigen land. En zo denken, iedereen is jouw vader. Weet je? Okay. Als ga je naar beneden, hé, waar ga je naartoe? Dan zeg je, ik ga naar boodschappen. Wat ga je boodschappen? Hoe laat is het? Dit is, ja, ik zeg, dat is allemaal angst van je persoon af. Hoe pikken, goede cultuur, hoe ga je pikken dit goede cultuur? En bij je goede eigen cultuurmerks maken, weet je? En hier is, ik vond het allemaal prima, mag je zelf bepalen. Ga je niet naar die richting criminelen, ga je niet naar de echte zwarte, ga je niet naar de slechte denken. Niemand gaat jou bemoeien. Als jij bent, echt ga je leven als een goede persoon. Jij geeft voorbeeld voor andere mensen. Ah ja. Ja, ik denk, dat is het ding. Ik denk echt, en dat heb ik net ook al gezegd, ik denk dat Amsterdam er echt voor zorgt dat je echt je eigen identiteit creëert. En dat in Den Bosch bijvoorbeeld zijn veel meer Bosniërs gebleven. In de zin van, ze gaan nog steeds terug naar Bosnië, ze onderhouden hun Bosnische netwerk in Nederland. En de mensen, ik weet niet
kip of het ei, weet ik niet. Maar ik denk dat er heel veel mensen die in Amsterdam zitten, Bosniërs die ik ken die in Amsterdam zitten, die zijn wat meer eigen. En die verloochenen niet een Bosnische achtergrond of zo. Of verloochenen is een beetje een groot woord. Maar die zijn naast dat zij Bosniër zijn, zij ook hebben ze heel veel Nederlandse vrienden. Ze nemen ook Nederlanders mee. Ze zijn iets meer open voor, weet je wel, wat Nederland te bieden heeft. En ze voelen zich ook echt Nederlands. Ik denk dat heel veel, bijvoorbeeld in Culemborg wonen een grote Bosnische community. Nou, die voelen zich echt Bosnisch hoor. Die voelen zich echt Bosnisch, terwijl ik voel me echt Nederlands. Ik ben echt Nederlander en met een Bosnische achtergrond. Dat is hoe ik me voel. En ik wil ook graag in Nederland iets opbouwen. Anders had ik Studiospommel niet in Nederland gedaan. En anders had ik niet ook met passie alle opdrachten gedaan die ik hier doe voor mensen. Dus ik geloof dat Amsterdam dat veel meer aanmoedigt. Of in ieder geval de optie biedt om dat te exploreren. Waar je volgens mij in Den Bosch, of misschien Rotterdam nu ook hoor, maar 5 jaar geleden was het anders in Rotterdam. Waar je in Den Bosch en Utrecht iets meer tot een soort van bekrompen Bosnische netwerk terechtkomt. Bijna. Maar dat zeg ik, omdat ik in Amsterdam zit. En misschien dat als ik in Groningen had gezeten, was het heel anders geweest. Ik denk dat er wel een groot verschil is tussen Bosniërs die in het netwerk zitten en Bosniërs die echt niet in dat netwerk zitten. En daar ben ik er een van. En ik ben op basis van vriendschap met iemand bevriend en niet op basis van, oh je bent Bosnisch, dus ik moet met jou omgaan. Dat hebben veel Bosniërs hebben dat wel. Nee, je vroeg aan mij hoe ik mijn contact of mijn binding of mijn visie is op Amsterdam en het gevoel bij de stad. Ja. En we hadden het daarvoor over dat ik niet geloof in politieke systemen en oude systemen, maar steeds meer vanuit onderop het collectief initiatief ervaar eigenlijk in deze stad. Een voorbeeld is bijvoorbeeld Thuis Afgehaald. Dat is een website waarbij je zelf eten kan maken en dat kan delen met mensen. Ja. En dan neem je een bakje mee en dan ga je daar bij iemand eten halen. Nou, dat doe je ook? Nou, wij gaan dan bij mensen eten halen. Dus dan is het heel leuk, want dan leer je ook mensen uit de stad bijvoorbeeld kennen. Dan kom je in huizen waar je nog nooit bent geweest. Ja. Dus het heeft ook een sociaal karakter. En iemand maakt vanuit zijn hart eten. Dus het is veel lekkerder dan een restaurantmaaltijd. Ja. Dus dat is een initiatief. En er zijn er natuurlijk heel veel initiatieven, zoals de guerrilla gardening. En heel veel initiatieven in de stad, zoals volkskeukens. Wat ik ook aangaf, dat we daar ook wel eens eten. Maar ook het basisinkomen, is een Amsterdamse clip die we hebben gemaakt destijds. In de stad met heel veel Amsterdammers erin. En om dat ook zoiets voor elkaar te krijgen. Natuurlijk voor de hele planeet, maar ook voor Amsterdam. In deze doos heb je een paar dingen. Dat is om koffie te maken als je in de bergen bent. Je hebt 2... wacht even, ga ik even eerst alles uitleggen. Het is ook een klein lepeltje van mijn ouders. Dus het is ongeveer 40 jaar oud. Dus wat doe je? Je zet water hier. En de koffie. En dan hebben we hier nog een kleine surfje. En dan zet je op deze kleine pilletje. En zoals je ziet, het zijn allemaal halfjes, want dat is genoeg voor 2 koffies. Dat kan je dan aansteken. Je zet die koffie en water hier. En binnen een paar minuten krijg je koffie. Dan zit je dat hier. Deze is ook nog suiker. Dus als je in de bergen bent en je wil heel graag koffie drinken, kan je met deze doosje binnen een paar minuten warme koffie hebben. Dus moet je nagaan, je vlucht van Kroatië naar Amsterdam, je probeert echt alles mee te nemen wat heel belangrijk voor jou is. Maar deze doos moet mee. Moest mee.